We gaan nu eerst kijken naar Countdown. Wij waren rock'n'roll televisiemakers. Fuck it, we gaan het doen. Op een zeker moment is Countdown ook boven zichzelf uitgestegen. Want het programma werd maar populairder en populairder. Ik weet dat er heel veel post kwam uit Turkije, Bulgarije. Dat waren echt zakken vol. Do you feel restricted sometimes because you're Paul McCartney? In what way? Well, for example... Er wordt tot op de dag van vandaag nog steeds gegild. Simone, ik was vroeger zo'n fan van jou. Hi, this is Stevie Wonder and you're watching Europe's number one rock show. Countdown. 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 Paul Young. Herman Brood. Mick Jagger. Paul McCartney. Bon Jovi. Every week you've got a chance to see how far you can bump up the volume on your TV. One show that's got it all. The hottest videos, rocking reports, news from all over the globe, and stars on stage. Your weekly dose of rock and roll is Countdown. Veronica's Pop Journal. Liefhebbers van echte hard rock, opgelet. Want zoiets heb je nog nooit meegemaakt. AC/DC was een van de eerste grote concerten die wij deden zonder enige sjoegen van hoe dat werkte. Daar hebben we alles fout gedaan wat je maar fout kon doen. En daar stond die Mick Jagger, weet je, dat je denkt van... Dat doet ze maar nooit, ben je geneigd te denken. Maar hij deed het. Maar toch op een of andere manier was het toch zo van... Ja, het is Countdown. Ja, het is wel het programma. Dan moet je ingewezen zijn.